Volgens het CTB was 2025 een recordjaar voor het toerisme op Curaçao. En dat blijkt uit de cijfers die gisteren bekend werden gemaakt. In totaal zijn er meer dan 788.000 verblijfstoeristen verwelkomd in 2025. En vooral december 2025 was een mijlpaal in het toeristische succes van Curaçao. Er kwamen bijna 81.000 verblijfstoeristen in 1 maand. En dat is het hoogste maandtotaal ooit. Het weerspiegelt een stijging van 10% ten opzichte van december 2024. En de top 3 herkomstmarkten zijn Nederland, Amerika en Colombia. De meeste mensen komen nog uit Nederland. In december meer dan 26.000. En wat ook opmerkelijk is dat Nederlandse bezoekers vaak lang blijven. Ongeveer 2 weken gemiddeld blijven ze op Curaçao. Amerikanen blijven maar een week. En ook Colombianen blijven meestal maar een week. Nederlanders blijven langer. En ook opvallend is voor de Nederlandse toeristen, leuk om te weten, de meeste toeristen komen uit de provincie Zuid-Holland, daarna Noord-Holland en Noord-Brabant.